Als ik zeg toneelvereniging Mariehout, dan zeg ik gewoon Helmi Seghoe, hè? Helmi, hoeveel jaar ben je al actief bij de toneelvereniging? Ik denk 20 jaar. Dat is echt gewoon... Dat is van je leven, hè? Ja, ik kan wel zeggen. Heel deel van mijn leven, ja. Het is bijna de hele zomerperiode dat je ermee bezig bent. En ja, dat is inderdaad al veel zomerperiodes. Ja, niet alleen met toneel bezig, maar ook wat betreft decorstukken, bedenken van. Ja, klopt. En het gaat eigenlijk al rollen vanaf januari. Als het script daar is, als we het script gelezen hebben, dan gaat het al rollen met bedenken van decor en de kleding. En het hele plaatje. Je doet het niet voor niks, hè? 11 voorstellingen met de toneelvereniging, dan kun je zeggen, in de zomerperiode is bijna week in, week uit. Nou, het zit in 3 weken, dus het is niet week in, week uit. Dus, we hebben 11 voorstellingen in 3 weken. Kijk, de gong klinkt. Dat betekent dat het toneelstuk bijna gaat beginnen. Ik heb het genoegen met. Debbie Seghoe. Wat voor rol speel jij? Vertel het eens. Ik heb de uitgelezen kans gekregen om Rapunzel te mogen spelen. Dat is de titelrol van het stuk, dus dat is wel superleuk. Zou je van mij dat stukje willen zingen? Want je hebt een fantastische stem. Dan heb ik eens een zangeres. Zou je dat stukje eens willen zingen? Dat je straks gehoord hebt, hè? Ja, dat wil ik wel. Ik zit hier in de toren. Helemaal alleen, alles allemaal veilig, maar het blijven muren van steen. Ik zou zo graag willen weten hoe het daar buiten is. Ja. Maar ik hoef helemaal geen nieuwe jurk, waarom niet? Wij oefenen altijd vanaf januari en dan hebben we altijd een x-aantal repetities. Hoeveel weet ik niet precies, maar vanaf januari mogen wij repeteren. En dan het jaar erop dan spelen we weer iets anders. Ja, toneelspelen, hè? Wat maakt toneelspelen nu zo leuk? Het toneelspelen maakt leuk dat je helemaal in een rol kan verdiepen. Dat je iets anders kan spelen dan dat je anders bent. En dat je ook jezelf helemaal mag uitleven in van alles. Dus ik heb een andere Debbie hier nu. Ja, zoiets. Ik ben nu Rapunzel. Ja. Rapunzel, de hoofdrol. Als je nu kijkt naar het talrijke publiek, hè, speel je ook publiek in? Zeker op de kinderen? Je vindt het altijd leuk om reacties te horen vanuit de kinderen. En het is natuurlijk een leuke reacties maken natuurlijk. Je maakt je natuurlijk nog enthousiaster, maar ook al is het een niet zo'n reageerbaar publiek, dan ga je toch nog wel hard spelen en goed ervoor gaan. Ja. En nu op zoek naar Bas, hè? Ja, een hele andere scène is op zoek naar Bas en wie weet vind ik hem wel. Ik denk het wel. Sprookjes lopen altijd goed af. Een happy end.